Een schaap! Een schaap! Een paard! Een krokodil! Een vogelwerpdier! Een gekko! Een chameleon! Een aap! Een beer! Een slang! Een kangoeroe! Een kangoeroe! Een dromedaris! Een hamster! Een bij! Een hommel! Een hommel! Er mag geluid worden gemaakt van jullie. Een goeroe! Een el! Een muisje! Een boktor! Een boktor! Een mammoet! Een grizzlybeer! Nou, oké. Nou, ik vind dat we het goed hebben gedaan. Ja, dat publiek ook afgegeven. Alles behalve goed te doen. Wat was het? Wat was het dan? Cool! Ah.